Goedemorgen. Ja, we worden, althans ik, beneden naar, hallo, naar die naam. Wat zal het betekenen? Het ziet er sowieso heel kunstig uit, prachtig pand. Ik ga gewoon eens aanbellen. Ah, bel hapert soms. Oké. Is toch ook zo'n Frans liedje? Julien Clerc volgens mij. Telem, ti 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 ti. Hey, da, da, da. Je t'aime, telem. Ja. Bel hapert soms. Wat we op doen. Eraan kloppen. En de brandbal ligt dan boven. Wat moet er nou boven? Goeiedag. Je komt naar de bad. Och, je komt net uit het bad? Ja. Oh, betekent dat dat we geen broodje kunnen maken? Hè? Nou, nee, doe niet. Nu niet. En misschien dadelijk? Ja, als je nog in de deur bent. Ja, over een kwartiertje. Nee, dat waren allemaal mot. Ja. Is dat goed? Ja, Dan- kijk maar eens. Dan komen we zo terug. Jo. Hoi. Hoi. Even die... Ding, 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 ding. Tenminste, je wordt er geen... Ah ja. Goedemorgen. Goedemorgen. Dag mevrouw. Dag meneer. Waar gaat je naartoe? Als Ik vroeg? ga de kleindochter van school halen. Oh, wat heb je dan net achterin gezeten? De kleinste. Oh, dat is de klein... Dat is de kleinste van de familie, ja. Dat is Dana. Hallo Dana. Wat zei ze, hallo? Zei ze niks? Dat is een beetje verlegen. Ja, het is even spannend. We waren net in de duurbaar voor de ouderen, waar alles klaargezet voor de kerstmiddag. Hadden voor broodjes gesmeerd en kerstbrood. En heeft Dana geholpen? Had het geholpen, Oh, ja. wat leuk. Met nog 2 kinderen en nog een opa en oma. En nog wat eieren dames. Dus, en dan gaan we nu de andere kleindochter halen, hè, meid. En Gaan we Joni halen. zusjes. Dat zijn zusjes, ja. Joni. Joni is 6. Joni? Dat zit op de Brink. En Dana, dat is 3 en dat zit op de Beestenboer. Hier in de buurt. Dat is een kinderdagverblijf en BSO is daar. Is dat, het dat de beestenboel omdat er veel beestjes rondlopen? Ook ja. Of ook omdat ja. dat alleen voor kindjes is die zich niet kunnen gedragen? Oh nee, dat helemaal niet. Want het ziet er Nee, maar namelijk- dat zijn wel altijd beesten, want dat is eigenlijk op een boerderie. Dat is op een boerderie van... dat klinkt wel Kroksel. leuk. Ja, is echt geweldig. Dus zo. dan mogen ze ook vettig weren en zo. Dus, Dan mogen ze vettig weer, ze hebben vaak modderdag toch. ai. En ja, alles moeten spelen. De hele mikmak, echt heel leuk. Hey, en oma vaste dagen? Dat ze... Altijd op dinsdag. Altijd op dinsdag? Dinsdag is mijn vaste oppasdag. Oké. Ja, en dat is echt alleen maar genieten, moet ik zeggen. Nou ja, Echt geweldig. oma doet volgens mij ook hele leuke dingen met de kleintjes. Hè? Ja, vorige week heb je voor cupcakes gebakken, hè, meid? En vanmiddag wil ik eigenlijk wafels gaan bakken. Hè, meid? Straks. Oh, kijk nou, Ja. kijk, als het over lekker eten gaat, en dan... Ja, ja. Cupcakes. Dat doen ze met mama ook altijd, hè? Wafeltjes bakken en pepernoten hebben ze pas gebakken. En mama dat is ook dochter? Dat is mijn Oké, dochter, ja. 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 En Ja, die is en nu wonen- werken? Die is nu werken, ja. Ja, Maar wonen die hier ook in Durban? ja hier vooraan. Ik liep door het struitje in. Oké. En dat doet vaker, ja, heel veel toesgewerkt, maar nu is het weer vaker dat het naar kantoor gaat. Even zonder namen van bedrijven te noemen, wat doet ze? Administratief medewerkster. Oké. Ja. En jij hebt alle tijd van de wereld? Nee, ik werk zelf ook nog. Ik werk zelf nog in Herten bij PSW. Ah, Ben ik oké. al meer dan 17 jaar. En doet je er ook administratie? Nee. Nee? Ik doe nog schoonmaak, maar dat bevalt me prima. Ja? Ja,
echt wel, ja. En- Ja, dan ben ik eigenlijk op mijn plaats. En waarom bevalt dat zo goed? Ja, gewoon, het is gewoon mijn ding. Gewoon eigenlijk nooit met, want ik ben vanmorgen, voordat ik hier gehoord heb, ben ik ook gaan werken. Hoe laat zit je opgestaan dan? 4 uur. ja, en dan werk ik van 5:15 tot 7:15. Normaal dan werk ik dan langer door, maar als ik naar huis toe moet, dan moet ik eerder weg natuurlijk. Oh, kent je met korte nachtjes? Ja, dat ken ik wel met vergoedje. En Ja. wie laat mag je de loeken toe dan? S'avonds? S'avonds, ja, dan val ik wel vaker. Ja, dan krijg ik ook vaker wel te horen dat ik voor de televisie wel eens in slaap val natuurlijk. Oké. Dat gebeurt dan wel. Toch hè. niet bij ons programma, hè? Nee. Oh. Nee. Meestal is het s'avonds de krant nog lezen. En dan, ja, vaak dan gebeurt dat wel eens. Oké. Ja. En is er ook nog een wederhelft? Ja, dat is er ook, die is aan het werk. En ik kom dadelijk, als het goed is, naar ons eten. Boah, de jonge opa's en oma's nog. Ja, ik ben 58 en mijn man is 63 geworden pas Oké. geleden. Ja. Ja, tegenwoordig moeten we allemaal langer We moeten doorwerken, aan de hè? gang blijven. Maar En ik als- zeg, rust roest hè. Ja, dus niet in de stoel gaan zitten, gewoon Nee. lekker actief blijven. Ja, dat is gewoon. En dan heb je dus de dinsdag, heb je de... Ja, en de- vaker dan in het weekend nog wel eens een keer dat we oké. gewoon oppassen en zo. Als- En normaal gaan we op dinsdagmorgen altijd wandelen. Met nog een opa en oma met de kinders. Maar ja, nu moesten we dit even doen. Ook van Heehoe de Dorp. Ja, van de Deelboek van de oudervereniging. En is dat zien die dan. van dezelfde leeftijd ongeveer? Ja, die andere, de ene die gaat nu dadelijk naar school. En die zijn dan 3, die weer volgend jaar 4. Ja, en die andere dames zitten op school. 1 van 8, dat zit in Herkenbos op school. En Johnny dan, dat is dan 6. Ja. En 3. En 3, ja. Ja, Maar Ja, gaat dat waarschijnlijk nog lukken met die waffelenbakken vanmiddag? dat gaat wel goed komen, hè. Toch? Gaan we samen doen, hè. Ja, hè. Maar dan moet ze nog wel honger hebben straks als, Oh, joh, als ze dat toets hebben moet ze wel. eten, hè? Je hebt alles al klaarstaan voor het eten, zo. Hey, en Want je het is- zei je wordt bij de dupe geweest? De duip, ja, dat is hier verderop. Dat is als je naar rechts gaat. Ja? Dat ligt een beetje terug van de weg. Je staat met grote letters op de Oh ja, dingen, dat, ja. de duip. En, maar is dat... Dat het- is het gemeenschapshuis. En En dat gebeurt eigenlijk alles. Wat is een dupe? Pas geleden, de duip, ja, dat is dat hier, het gebied wat hier achter ligt. Dat heet de duip. Oké. En daar is dat gebouw nou verneemd. Maar je Dus- zei pas geleden nog? Pas geleden hadden we de heren en de dameszitting. Oh. Zaterdag de heren en dames van de dames op vrijdagavond. Ja, die speelt zich alles af met carnaval, met pas geleden Sinterklaas nog aangekomen en zo is het allemaal. Dus wel heel leuk moet En ik zeggen. je helpt zelf ook wel van een feestje? Ja, Ja? ja, ja, we hebben goed gefeest vrijdagavond. Was echt heel leuk. Ja, En dat, en nu gaan we op naar het volgende. wat je nou voor de bejaarden, voor de kerstmiddag, zei het je? Dat is voor de Heb kerstmiddag. je alles klaargezet? hè? Dat is alles klaar voor. En vanavond is de vrouwenvereniging. En dan gaan we dan gourmetten. Daar zit je ook bij? Ja, daar ben ik met gestopt. Daar ben ik bestuurslid van geweest. Maar daar ben ik met gestopt op een gegeven moment, omdat ik te druk kreeg. Maar je gaat nou gewoon... Ik ga vanavond wel met mijn mam, die komt daar vanavond van Aaf. En dan gaan we er samen naartoe. Gaat je samen met mam gourmetten? Ja. Wie Nou, fijn is dat? dan heb je ze van alle leeftijden onder ook goede gehad vandaag, altijd, hè? Altijd, ja. En Ja. mam is nog goed? Is 84, werd wel oud nu, in één keer. Werd wel ouder, ja. Maar ja, ze is er nog en daar zijn we heel blij om. Hè. Ja. Dus, en die kent, ja, die doet eigenlijk nog veel te veel, maar ja. Maar die woont zelfstandig? Je woont ook Ja? zelfstandig, ja. Oké. Samen met pap? Nee, mijn papa is al 17 jaar dood. Oké. Ja, helaas, ja. Maar mam woont kort bij, je hebt veel Die woont contact? al bij, ja, zoveel mogelijk. Als ik ken, gewoon ik er naartoe. Ja, want je zei net zoiets van rust roest, hè? Ja, maar dat is wel zo. Maar dat geldt voor haar ook, hè. Want die zit nog in de tuin als ze die leut. Dat deed nog alles. Dus, laat gewoon zo, hè, op Ja. deze manier. Want je moet Johnny gaan halen, Ik ga hè? Johnny halen dat hij om 12 uur de show loopt. Maar ja, het zijn nu minder mensen die de kinderen komen halen, want er blijven er natuurlijk veel over nu. Oh, dat is tegenwoordig ook, ja. Ja, dus, maar ja, zie vind je het altijd wel leuk om even toe te komen en even
lekker te eten en te drinken en dan weer terug naar school. En dan komt opa dadelijk. Dat kun je dadelijk ook eten, ja. Want hij is in de buurt aan het werken. Normaal niet, hoor, want dan werkte gewoon door. En Dus, wat doet opa dan? Dat is klussenier. Klussenier. Ja. Handige opa. Ja, een hele handige opa. Gouden handen, hè, de opa. Doet opa ook wel eens dingetjes tummeren Ook wel, ja. voor de kindjes? Ja. Ja. Een paar jaar geleden had er, ja, moet ik niet zeggen, de winkel van hoe de kinderen van Osmet gespeeld hebben, had er nog opgelapt. Hoe ze nu weer met kunnen spelen. Ja. Ja, wel heel handig, ja. Dan laten we je ook, Ja, hoe lang is het hier? Want anders dan gaat het niet goed komen, dingen. Ja, het gaat wel goed komen. Want je hoeft ook niet zo te wachten eigenlijk. Hè. Nee. Nu is dat geen straf. Vorige week was dat minder weer een beetje keihard. Ja, dan komen ze allemaal met de auto. Ja.